lamp knippert. Stille alarm. Uit. De wereldberoemde grasmat is eruit. Mijn moeder kwam trouwens naar deze oude schoenendoos. En dit is haar. Oh mijn god. Dit is kut, hè? Ik word net gebeld door de alarmcentrale. Inbraakmeldingen op mijn woning. Nou, is 5 minuten bij mijn ouders natuurlijk vandaan. Dus ik ga er gelijk zelf heen. Kut. Dit is helemaal zaad. Dit is helemaal kloten. Het is 5:30 in de ochtend momenteel. Mijn hele raam is beslagen. En inbraakmelding op mijn woning. Dus mijn ruit ook nog eens flink beslagen. Ik zag... Kijk dan, ze kan toch niet rijden. Helemaal kut. Ja, ik heb geen krabber in mijn auto. Oh jongens, wat is dit kut. 5:30 in de ochtend. Oké, even chaos. Hey iedereen, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Dit is niet hoe ik graag mijn vlog zou willen beginnen vandaag. Ik moet even landen. Oké, ik begin gewoon bij het begin. Ik krijg allemaal meldingen op mijn app. Ik heb een app voor mijn alarm. Ik word gebeld door alarmcentrale. Inbraakmelding, meterkast, magneetcontacten zijn afgegaan. Dat zijn dingetjes die zitten op je deuren. Zodat als een deur wordt opengebroken, dan krijg je een melding als de alarm erop staat. Van nee, er wordt een deur opengebroken. Bij de alarmcentrale moet ik de politie bellen. Ik zeg, wacht maar even, ik rijd erheen voor de zekerheid. Er was laatst ook een storing. Maar er is eigenlijk maar één ding wat ze kunnen stelen op het moment. En dat is mijn Lamborghini. En dat is een van de duurste dingen die ik bezit. Dus ik wilde wel even heel graag heen rijden. Ik heb mijn sleutel expres niet mee, mochten de mensen binnen zijn. Misschien had ik even mijn vader moeten wakker maken. Heb ik niet aan gedacht. Gelukkig zit ik binnen in het centrum. En ik zie het wel. Het was zo chaotisch in mijn hoofd. Ze zeiden dit is afgaan, dit is waarschijnlijk ook bewegingssensoren zijn afgaan. Ik weet niet, ik rijd er gewoon heen. Mijn busje, ik trap hem vol in. Alleen er gebeurt niet zoveel, want hij is koud. Ik hoop dat het niks is. Ik hoop het zo erg. En ik ben zo blij dat ik ook niet mijn sleutel mee heb genomen van mijn auto, van mijn Lambo. Want die wilde ik eigenlijk wel meenemen. Dus ja. Nou, ik kom nu aanrijden. Hoe ziet het eruit? Lamp knippert. Stille alarm. Oké, helemaal ruk. Nou, mijn hek zat nog dicht. Nee, geen mietje, ga er gewoon heen. En anders niks. Dus gewoon mijn huis. Ik hoor niks. Ik zie niks. Ik had eigenlijk ook even voor mijn camera's moeten kijken. Heb ik niet eens aan gedacht, weet je dat? Dan let ik overal camera's. Alarmcentrale kan daar niet bij. Vanwege privacy-redenen kan ze wel toestemming geven. Maar ik denk dat het allemaal wel losloopt. Ik hoop het. Hallo? Hallo? Hey, dit... Holy fuck. Ze zullen maar om de hoek staan en met een knuppel op je harsen zien rammen. Mijn Lambo staat er nog. Oké. Oh, wat eng. Ik ben echt bang. Oh mijn god, dat is zo hard. Oké, hij stopt. Via mijn app gedaan. Ik zie nergens sporen van inbraak of zo. Mijn Lambo staat er. Ik zie geen schadesporen nergens. Ik ga gewoon weer naar buiten. Holy fuck, wat tril ik van de adrenaline. Dat is niet normaal. Het alarm is ook zo hard, gelijk last van mijn oren. Nou, ik denk dat er niemand is. Ik denk dat er een foutmelding is in de meterkast. Dat had ik laatst ook al. Gaat hij weer af. Helemaal ruk. Sorry als de belichting een beetje ruk is. Ik ga even op mijn camera's terugkijken. Gewoon een paar lampjes aan bij de buren. Die zullen ook wel denken van... Wat gebeurt er allemaal? Ja, dit is sowieso een foutmelding, jongens. Sowieso een foutmelding. Ik zie helemaal niks op die camera's. Wow, wat sta ik straf van de adrenaline. Ik tril, jongen. Niet omdat het koud is, het is ook koud, maar... Ik ging naar binnen, het alarm ging af. Ik ben hetzelfde zo geschrokken in mijn leven. Wow. Ik zie nergens sporen van inbraak. Niet aan de voordeur, nergens. Oh, sorry als ik tril met mijn camera, hoor. Hier. Niks. Nou, is in ieder geval goed om te weten dat mijn alarm in ieder geval de pleuris hard afgaat. Dan hoort de hele buurt het. Dat is mooi. Of als het echt een keer zo is. Ik zie nergens sporen van braak. Dan zou ik eigenlijk nog achter even moeten kijken. Maar ik zag niks op de camera. Ik vind het helemaal best. Wow. Ha, nou, goedemorgen. De alarmcentrale zei al.
ik wil de politie erop afsturen. Ik zeg, nou wacht maar even, laatst was er een foutmelding in de meterkast. Hij zegt, ja, maar dan gaan wel echt veel dingen af, hè. Dus meestal als er een magneetcontact afgaat en bewegingssensor, dan weet je zeker dat er iemand is. Dus dit is wel heel raar. Maar mijn hek zat ook nog dicht. Wanneer ben ik er geweest? Letterlijk gisteren? Ja, gisteren ben ik er geweest. En alles zag er exact hetzelfde uit. Ik rijd nog even een rondje om mijn huis. Via de achterkant. Wow, oh, trilgek. Wow. Kun je nagaan. Dit is gewoon waarschijnlijk voor 99% zeker vals alarm. Moet je kijken, gek. Wow, joh. Dat was mijn instinct, hè. Fucking doe me nog eigenlijk dat ik veel met naar binnen loop. Eigenlijk moet je gewoon met beide handen klaarstaan. Maar ja, moet je nagaan als je ligt te slapen, hè. Of je zit ook in een verbouwing of weet ik veel wat. En je gaat naar je huis. Of je wordt wakker omdat er iemand inbreekt. En er staat gewoon echt met een knuppel iemand. Of met een pistool. Wacht, dit verwoord ik helemaal niet lekker. Wat als er iemand gewoon letterlijk staat dat je een hoekje omloopt of gaat kijken. Je krijgt gewoon een knuppel voor je hars of een kogel op je, of in je hoofd of een pistool op je hars. Fuck, kom daar aan mijn woorden, sorry. Nou, ik ga even achter kijken nog. Oh. Nou, volgens mij zal het hier ook wel loslopen, hoor. Kan ik het zien vanaf hier? Ja, op camera niet, maar zelf wel. Alles ziet er goed uit. Schuifpui. Ramen, deuren. Oh, oh ja, ik moest nog wel de centrale laten weten of alles goed was. Dus die bel ik even snel terug voordat ik naar huis rijd. Goedemorgen, ik bel namens mijn A80 om even terug te bellen over de meldingen die zijn gemaakt. Ja? Alles was oké. De meterkast heeft waarschijnlijk te maken met de verbouwing, die stond open. Dus daardoor zou wel gewoon alles afgegaan zijn. Er waren geen inbraaksporen of iets. Alles zag er normaal uit. Ik ben er gisteren geweest. Alles zag hetzelfde eruit. Dus niks aan de hand, gelukkig. Geen reden voor politie of iets. Dus dan top. Hey, helemaal goed. Bedankt voor het bellen. Oké, bij deze. Dankjewel. Werk ze. Hoi, hoi. Het is insane hoe snel ze bellen. Want ik kreeg op mijn app krijg je dus direct een melding natuurlijk. Gewoon van het systeem. Als er inbraakmeldingen zijn. Dus ik kreeg dit, dat. Hier kan ik het terugzien. Inbraakalarm garage. Alarm slapen voordeur. Ik kan het jullie niet zo laten zien. Want er staat mijn adres en zo staat erbij. Alarm voordeur. Alarm meterkast. Alarm garage. Nou ja, in ieder geval als er ingebroken wordt. Krijg ik gelijk via die app natuurlijk meldingen. Omdat het staat direct in verbinding met het hele systeem. Met het camerasysteem, beveiligingssysteem, bewegingssensoren, magneetcontacten. Maar die alarmcentrale die belt zo snel. Want ze hebben een paar keer eerder gebeld. Toen bijvoorbeeld de bouwvakkers iets raakten met het alarm met stukken of zo. Stukken, timmeren, dat soort dingen weet je wel. Dus het zal wel loslopen allemaal. Dus we moeten even naar gekeken worden. Ga ik even mijn contactpersoon van mijn beveiligingssysteem even contacteren. Zo snel mogelijk kunnen komen fixen. Dat was al één keer eerder dat de meterkastalarm afging. Maar nu ging dus niet alleen de meterkast af, nu ging alles af. Maar fout zal daar wel zijn. Ik weet het niet. Vage shit. Ik ben verstrooid. Het is fucking vroeg. Oh, wat had goede content geweest als ik een knuppel op Mars had gehad? Nee, dat had geen goede content geweest. Had ik waarschijnlijk gewoon in het ziekenhuis gelegen en anders niks. Nu ga ik wel naar huis. Oh. Het eerste wat ik ga regelen vandaag straks, als de tijd daar geschikt voor is. En voor de centrale bellen dat ze toegang krijgen tot mijn camera's, dat ten eerste. Ten tweede bedenk ik me net dat ik alleen naar mijn bijkeuken, garage en gang ben gelopen. Dat ik voor de rest nergens gekeken heb, maar dat zal wel loslopen. En ten derde dat ik zo verstrooid ben en dat ik ook heel verstrooid zal blijven vandaag, dat denk ik. Maar moet ook weer niet overdrijven, want alles is goed. Goedemorgen schoonheden. Goedemorgen. Dat is lang geleden dat we met z'n drieën wakker waren om 5:30. Ja, of nou ja, 6 uur al inmiddels. Die betaal een paar grote gespierde gasten, joh. Die probeerden in mijn Lambo te... Nee. Ja, dag. Ik heb ze afgewimpeld, hè. Gewoon helemaal in elkaar gemapt. En anders niks. Gewoon mijn kickboxles van toen ik 11 jaar was. Die kickte erin. En ik kon er niks aan doen. Het ging automatisch gewoon... Jackie Chan, hè, man. Allemaal. Alle 7. Er waren 7 gasten, allemaal. Was James Bond. Het is trouwens wel chill dat ik had opgenomen. Want als ik niet opneem, wordt gewoon rechtstreeks politie gebeld. En dan was voor hun waarschijnlijk een loze melding. Dus dat voor hun ook klote geweest. Dus mooi gelopen zo. Ik heb nog helemaal niet geslapen. Ik kon sowieso al niet slapen. Dus ik ben gewoon lekker achter mijn computer gaan zitten. Lekker mijn vlogs gaan editen. En ik heb nu ook nog niet echt slaap. Omdat ik nog helemaal stijf sta van de adrenaline. Maar ik ga wel gewoon lekker mijn bedje in kruipen. Dan ga ik proberen te slapen. Dus dan zie ik jullie zo meteen weer. Zo. Dit doe ik niet vaak. Vanuit mijn Nash-vlogging. Oh, het is na 2 geweest. Dus ik heb een beetje nog lekker kunnen pitten. Oh, normaal zou ik dan nu nog moeten gaan editen of zo. Als ik in de avond geen beginnetje heb gemaakt. Maar omdat ik vannacht al de hele nacht heb zitten editen. Voordat de tering alleen uitbrak. Ben ik gewoon ready to go. Dat is zo'n chill gevoel. Dat willen jullie niet weten. Elke keer als ik sowieso ook een video edit. Voelt het echt gewoon als een
opluchting waar je u tegen zegt. Ik zou nog steeds het editen gewoon niet uit handen willen geven. Het geeft me zo'n kick. Want elke keer als ik het editen klaar heb, dan denk ik, bam, ik moet gaan filmen. Heb ik het filmen klaar, dan denk ik, bam, ik moet gaan editen. Ik moet weer gaan filmen, ik moet weer gaan editen. En zo is het een hele wisselwerking, weet je. Wat gaat de hele tijd over en weer editen, filmen. En daardoor kom ik gewoon in een lekkere workflow gewoon. Daardoor zit ik in een lekkere workflow. Als ik het edit uit handen zou geven, ben ik echt zo bang dat ik gewoon lui word, omdat ik te veel vrije tijd krijg. Dan ben ik ook niet meer, dan heb ik geen tijdsdruk meer. Of überhaupt druk, weet je wel. Dan ben ik bang dat gewoon, ik weet niet. Ik ken mezelf gewoon. Ik moet gewoon bezig zijn, altijd. En ik vind het ook leuk om te editen, want ik herbeleef mijn dag. En ik lag me helemaal kapot soms in mijn eentje, gewoon achter mijn computerbeeldschermpje daar zo. Ik kreeg al een appje van Panzer, die zegt, Don, ik verveel me, heb je wat te doen vandaag? Ik heb vandaag niet heel veel op de planning, dus misschien dat ik even met Panzer ga chillen. Bij mijn huis gaat het weer heel hard vandaag. Misschien dat we daar even gaan kijken, maar ik ga eerst even lekker naar beneden. Lekker ontbijtje maken, om 2:00 PM. Wow, oh ja, dit ben ik helemaal vergeten. De hele tuin van mijn ouders gaat gedaan worden. Moet je kijken, gek. De wereldberoemde grasmat is eruit. Nu kun je ook niet meer zeiken in het gras en kale plekken creëren, vriend. Nou, de meeste kale plekken heb ik natuurlijk gegenereerd. In het gras, niet op andere plekken. Ook heb heel veel haar. Vooral mijn kont, daar is het echt dat is informatie wat jullie niet hoeven te weten. Ja, jongens, de legendarische grasmat. Er is een einde aangekomen, ik was helemaal vergeten. Mijn ouders gaan de hele tuin omgooien. Niks zal hetzelfde zijn, ze gaan het echt helemaal veranderen. Gewoon alles gaat als routes uit. Volgens mij blijft er één stukje vlonder in zitten ergens. Maar als het af is, en, dan zal ik het natuurlijk ook aan jullie laten zien. Ik weet trouwens niet of jullie de comments een beetje in de gaten houden. Maar er zijn nu heel veel comments met petitie, dubbele punt, bla bla bla. Al die petitie comments is helemaal een hype. En bij mij onder mijn video staat er de hele tijd petitie, nieuwe grasmat voor Dons ouders. En voornamelijk voor mijn moeder dan, weet je ook heel veel petitie, nieuwe grasmat voor mijn moeder. Ik heb met mijn ouders erover gehad, er komt geen gras terug, alleen maar grind. Grind, mooie tegels, vlonders, weet je wel, heel veel hout. Ik zeg tegen mijn ouders, kijk, ik heb die grasmat wel echt gemot, echt verschrikkelijk gemaakt. Gewoon op sommige plekken groeit er helemaal niks meer. Ik zeg, kan ik dan het met jullie compenseren? Dat wilden ze niet. Nou, oké. Dus ja, ik heb het ooit beloofd, een nieuwe grasmat aan mijn ouders, maar ze hebben ervoor gekozen om geen gras te laten terugkomen. Dus ja, en ik ben er wel achteraan gegaan. Ik heb er geen gras over laten groeien. Wow, moet je kijken. Ik zal je beloven dat dit niet van mijn zak is. Het is van mijn waffel. Kijk. Ik ga gewoon mijn snor laten staan. Hè. Kijk. Ik ga gewoon mijn snor laten staan. Snor laten staan, ja of nee? Wat een sikkie over je lippen. Ja, of ben je bloot? Heb ik blote billen gezicht. Hoor ik jou nou zeggen, ik vind een sikkie leuk, ma? Oh, ze is alweer aan het stofzuigen. Zo hoort het. Oké, ik laat gewoon mijn snor en mijn sik staan, ja? Oh, 5:10, dat betekent... Oh! Kut. Houd je maar even aan te denken, een gootje, zegt Erend. Nee. Moet je eens kijken hoe fucked up die hond eruit ziet. Zo voel ik mij ook. En zo voel jij je ook. Zo voel ik me ook. Ik ga lekker mijn nestje opzoeken. We hebben net de film Blood Diamond even lekker snel gekeken. Met Leonardo DiCaprio. Echt een aanrader. Hij staat op Netflix, dus je kan hem gewoon lekker checken. Superleuke film. Deze dag is waardeloos. Alleen maar door vannacht. Helemaal waardeloos. Ga jij lekker naar je nest, Pik? Dat doe ik zeker. Hoe span het? Of van een schaal van 1 tot 10 vond je het gisteravond? Wat was jij nou? Kan? Je verstaat me echt niet, hè? Maar oké, ik herhaal het nog een keer. Hoe spannend vond je het van een schaal van 1 tot 10 gisteren? Oh, een 7,5. Dat is geen 8 waardig, dat is 7,5. Ja? Ja. Maar ik schrok me vooral wild van het alarm. Dat zit aan. Ja, dat was... Hoor, hoor deze muziek eens even. Mijn moeder kwam trouwens met deze oude schoenendoos. En dit is raar. Althans, dit klinkt heel raar. Toen ik 15 was, heb ik dit gemaakt. Oude kleren... Die ik wil bewaren. 12 mei 2016. Waarom de fuck zou ik kleren willen bewaren? Hier, wat hebben we hier? Dit is een oude Real Madrid shirtje of zoiets. Die heb ik gekocht in Turkije. Oké, wat hebben we hier? Een... Oh, OB. Oh, zo, de OG's weten dit nog, gek. Dit was helemaal in vroeger. Oh, daarom wilde ik die waarschijnlijk bewaren. Wat is dit in godsnaam? Wow, wat is dit? What the hell is dit? Ik zie een piemel. Ik zie... Was gezellig. Hè? Oh, ik weet wat het is. Ik woon in de buurt van Leiden. Daar had je altijd een kamp. LCKV. Voor alle Leidenaren. Leidendorpers en zo. Die weten gelijk waar ik het over heb. Leids Christelijk Kamp LCKV. Leidse Christelijk Kamp
verenigingen, ik heb geen idee, LCKV, was gewoon op kamp, ging je op kamp met allemaal mensen uit de buurt van Leiden. En dit is gewoon letterlijk gewoon een t-shirt met iedereen's Insta erop, met iedereen's tekstjes van het was gezellig en weet ik het allemaal, wat goud. Ik maak geen grapje, ik wist echt niet meer wat dit shirt betekende, wat leuk. Lieve Don, was top, ga je missen, Skype en shit, het zijn allemaal fucking, was gezellig, wat goed dit, hè. Oh, ik weet ook waarom ik deze bewaard heb. Mijn allereerste merch ooit, die ik ook zelf gedesigned heb, zelf gemaakt heb met Photoshop. Ook voor de OG-kijkers, kijk dit. Kijk mij twerken. This Way, dat was een liedje waar ik altijd op dansen. Lijpe cringe, jongen. Heel goed. En dit, ja. Dit, het WK. Het WK 2010. Het verschrikkelijke leuke WK. Die helaas verschrikkelijk eindigde. Het broekje daarvan, van tenue. Kan je huilen van kleding? Kan je emotioneel worden van kleding? Ja, ik had een tenue gekocht, volledig tenue, met Robben erop, alles erop en eraan. Oh nee, ik had een Robben Bayern München tenue gekocht, een Snyder tenue van het Nederlands elftal, een officiële. Toen werd overal uitverkocht en dat was 2010, we stonden in de WK-finale. Ik was een jonge man van 10 jaar en ik was helemaal voetbal gestoord, geobsessief ermee. Ik had een tenue, toen ben ik de sokken kwijtgeraakt en het shirt. Nou, ik heb gewoon zitten janken. Ik ging gewoon janken, ik kon er niks aan doen. Alleen het broekje heb ik nog. Ruikt ook nog lekker naar wasmiddel. En een zelfgemaakt t-shirt uit Turkije. In Turkije, daar ben ik zo vaak geweest. Shout out naar alle Turken. Geweldig daar. Heerlijk eten. Lieve mensen. Heerlijke cultuur. Ja, heb ik zelf gemaakt daar bij de kinderclub in Turkije. Ik geloof in Belek of in Side. Dit is de enige keer dat jullie mij ooit iets gaan zien opvouwen. Vandaag was echt waardeloos, jongen. Echt, ik ben echt verrot ook. Een paar uurtjes maar geslapen, want... Toen ik thuis was, toen stond ik zo stijf van de adrenaline dat ik eigenlijk nog helemaal niet kon slapen. Dus uiteindelijk ben ik pas echt om 8:30 ochtends gaan slapen. Nou, ik werd net na 2 wakker, dus ik ben echt dead. Maar ja, ik ben een dagelijks vlogger, dus mijn dag is zoals mijn dag is. De ene dag is heel leuk, de andere dag is saai. En dat is dagelijks vloggen. En anders helemaal niks. Chupapi muñaño. Plus ik heb ook administratie gedaan. En dat is leuk, jongens. Nee, dat is echt verschrikkelijk. Gelukkig staan er voor de aankomende tijd wel weer hele leuke dingen gepland. Ook dingen met een chiki. Dus dat wordt gezellig. Veel met de verbouwing. En andere gekke ideetjes natuurlijk. Oh, ik moet nu een beetje stil zijn, weet je wel. Mijn ouders liggen te pitten. Maar het zal het lekker zijn als ik straks mijn eigen crib heb die gewoon af is. En dat ik gewoon lekker kan schreeuwen en doen en laten wat ik wil. Het is zo cool. Ik merk aan mezelf dat ik er ook zo aan toe ben om uit huis te gaan. Als in... Gewoon zo erg. Ik heb het hier fantastisch bij mijn ouders. Ik heb niks te klagen. Maar ik wil gewoon een eigen plek. Waar ik 24/7 content kan maken. Waar ik volledig mijn eigen regels heb. En dat ik gewoon... Ja, het komt er gewoon op neer. Ik wil gewoon fucking gek doen. En anders niks. En ik zie best veel comments doen. Weet je al wanneer je iets met de tuin gaat doen? Nee, dat weet ik nog niet. Ik hou even alle deuren open. De verbouwing die ik nu doe... is flink uitgelopen in de kosten. Dat heeft gewoon te maken, niet met de aannemer. Ja, ja, soort van wel, maar eigenlijk meer door mij. Want hij vroeg, hey, vind je dit nog vet? Of vind je dat nog vet? Of zou je aanpassingen willen? Of ik had zelf tijdens de verbouwing nog ideeën. En ja, je kan het maar één keer doen. Je kan maar één keer goed verbouwen als je een huis echt helemaal renoveert. Anders moet je helemaal opnieuw beginnen. Dus ik zei, joh, ik wil toch eigenlijk nog dat. Of kan dit er nog bij? Ja, is goed. Maar ja, dat kost natuurlijk allemaal veel geld. Plus ik wil ook nog wat gaan investeren. Plus ik wil ook gewoon nog een centje overhouden op mijn bank. En de tuin is heel duur, echt. Fucking duur om te doen. Vooral als je een zwembad wil. Helemaal op de grond waar wij zitten. Veengrond. Heel zacht. Moet je gaan heien. Moet je palen de grond in meppen. Dus ja, dat kost gewoon ontzettend veel geld. Dus ik wil even kijken hoe en wat. Misschien dat ik het dan pas over een half jaar doe. Of over een jaar. Of gewoon niet. Maar het moet eigenlijk wel gebeuren. Het is wel fucking vet. En het is je leefcomfort en je privacy. Maar je merkt aan, maar ja, ik ben er gewoon nog niet uit. Voorlopig gaat er in de tuin niks gebeuren. Maar mijn huis is 19 februari af. Dat is de opleverdatum. Maar dan ga ik er wel gewoon gelijk in. Staan er nog bijna geen meubels in. Maar daar heb ik een hele leuke samenwerking mee die eraan komt. Dus dan mag ik fucking dikke meubels uit gaan zoeken. Neem ik jullie natuurlijk gewoon weer mee. Dus vergeet zeker niet te abonneren. Vergeet niet te abonneren om dat binnenkort te zien. Dan ga ik naar meubelzaak. Gaan we lekker shoppen. Gaan we meubels uitzoeken. Is fucking leuk. Tja, content gemaakt in dat huis, hè. Toen het nog niet af was. En natuurlijk gaat er ook heel veel content aankomen als het wel af is. Ja, ik loog niet als ik zei dat er dingen op de planning staan. Dan moet je kijken bij wie ik ben beland. Tja, hou mijn kanaal lekker in de gaten. Er komt weer verse content aan. Ik hoop dat jullie alsnog een beetje genoten hebben van vandaag. Mocht dat nou zo zijn, vergeet zeker niet te abonneren. Mocht dat nou niet zo zijn, mag je ook abonneren hoor. In ieder geval, dames en heren, heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. Vergeet zeker niet terug te komen morgen om 5 uur. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg. En dat is tot de volgende video. Let's go!